De provincie wil iedereen beter gaan voorlichten over het schadelijke PFAS in het zeewater en in de zeeschuim. Want mensen zijn toch ongerust. Ik ben niet zo'n zeezwemmer, maar ik denk wel van wat doet het met mij? En verder in deze Zeeland nu. Zorg in de stellen minimaal. En brandweer bevrijdt paard uit bunker. Goedenavond. Kun je in Zeeland nog wel veilig zwemmen met al die berichten over PFAS in het zeewater en in het zeeschuim? De provincie merkt dat ze toeristen, maar ook haar eigen inwoners beter moet voorlichten. Niet alleen over PFAS, maar ook over alle andere plussen en minnen van de Zeeuwse stranden. 58 zwemwaterlocaties die allemaal als uitstekend betiteld worden. Zeeuwse stranden zijn schoon. Wij winnen ieder jaar daar ook de prijzen. De kwaliteit van onze paviljoens is goed. Winnen we ook allemaal prijzen mee. En tegelijkertijd moeten we ook met elkaar constateren dat er best wel wat aandachtspunten zijn als je een strand gaat bezoeken. Het kwam een paar weken geleden weer onverwacht opduiken. De waarschuwing voor PFAS-chemicaliën in zeeschuim. Het werd gebracht als nieuws, maar dat was het eigenlijk niet. Het was eigenlijk niets meer dan een stukje wijziging in de tekst voor wat betreft het advies aan mensen. Hoe gaan we om met het zwemwater? Toch merkte de gedeputeerde dat er door de berichtgeving mensen conclusies trokken die volgens hem niet op feiten gebaseerd waren. En voor ons ook reden om echt in te zetten en na te denken, ook met de andere provincies, hoe kunnen we die communicatie beter doen. Het roept de vraag op of strandgangers zich zorgen maken over PFAS wanneer ze naar het strand gaan. Nee, helemaal niet. Nee. Als het goed weer is, gaan wij altijd hier naartoe. En dan zet ik mijn verstand op nul, maar daar denk ik niet over na. Ik ben niet zo'n zeezwemmer, maar ik denk wel van wat doet het met mij? Ich habe da wenig Ahnung oder weiß ich gar nichts davon. Een stofje in de zee, maar meer dan dat weet ik eigenlijk niet. Vooral de Duitse toerist lijkt vrijwel niets over PFAS te weten. En ook in de strandtenten is PFAS geen veel besproken onderwerp. Nee, ik denk dat dat echt iets is wat misschien pas gaat spelen als mensen weten dat je van PFAS, als je bepaalde hoeveelheden binnenkrijgt, ook daadwerkelijk op lange termijn ziek zou kunnen worden. Maar hoe dan ook is eerlijke, transparante voorlichting wel een must, zegt de Reu. Je moet naar objectieve communicatie toe. En dat betekent dat we terecht er wel iets mee moeten doen. Doen we niks, dan kunnen we ons achteraf alleen maar kwalijk nemen dat we onvoldoende hebben gecommuniceerd. De provincie heeft daartoe een aanzet gegeven. Nou, we hebben daar recentelijk al via de brancheorganisaties weer wat leaflets afgegeven, waar een soort van plaatje in zit, wat of je kan zien. En tegelijkertijd gaan we ook nu eens bezien op welke manier we deze groep het beste kunnen bereiken. Bij het onderzoek naar PFAS in zeeschuim werd ook zand onderzocht. Maar alleen zand van in de vloedlijn en van in de duinen. Niet vanaf het strand. Terwijl je zou kunnen verwachten dat wanneer het schuim van de zee verwaait, de PFAS op het strand terecht zou kunnen komen. Wij namen daarom de proef op de som. En wat blijkt? De waarden PFAS liggen ver onder de advieswaardes, wat betekent dat er op deze stranden qua PFAS veilig gerecreëerd kan worden. Daar ben ik heel blij om. Ja, dankjewel. Fijne vakantie nog. Ja, dankjewel hè. En meer informatie over de veiligheid van het zwemwater en alle ontwikkelingen rond PFAS, dat is te vinden op zeeland.nl, en dat is de website van de provincie Zeeland. Het Belgische jongetje Dean, dat 2 jaar geleden dood werd gevonden op Neeltje Jans, zou in de periode voor zijn dood geregeld seksueel misbruikt zijn. De Vlaamse site Het Laatste Nieuws meldt dat op basis van bronnen dicht bij het gerechtelijk onderzoek. Een verdachte man zou de moord op de 4-jarige Dean hebben bekend. Hij en zijn toenmalige vriendin uit Sint-Jansteen zouden ook worden verdacht van het seksueel misbruik. En ze zouden ook het zusje van Dean hebben misbruikt. De man had Dean tijdelijk in huis genomen nadat het moeder van het jongetje in een psychiatrische instelling moest worden opgenomen. Op een paar incidentjes na zijn de problemen met Belgische jongeren in zwembaden in de gemeente Terneuzen grotendeels voorbij. Dat meldt het gemeentebestuur. Er waren eerder veel problemen met groepen Belgische jongeren, voornamelijk uit de regio Brussel. Er werd niet betaald, er was veel rommel en andere overlast op het terrein. En ook was er een dreigende sfeer richting personeel, waarop Terneuzen maatregelen nam.
Je moet nu vooraf online toegangskaartjes bestellen voor zwembaden in de gemeente Terneuzen. En ook is er meer bewaking. Later uit bed, minder vaak onder de douche en ook minder activiteiten. Het is de dagelijkse praktijk bij ouderenzorginstelling De Stelle in Oostburg. Door grote personeelstekorten in de zomerperiode is er alleen de meest basale zorg. Maar het speelt ook bij andere zorginstellingen. Volgens de cliëntenraad van De Stelle komen er in Oostburg ook nog eens bezuinigingen bovenop. En die cliëntenraad maakt zich echt ernstige zorgen. Dat betekent dat bewoners langer in bed moeten blijven liggen voordat ze uit bed kunnen worden geholpen. Dat betekent dat er mensen minder vaak gedoucht kunnen worden, omdat er gewoon de capaciteit niet voor is onder het personeel. Dat betekent ook dat bijvoorbeeld welzijnsactiviteiten op een veel lager pitje zijn komen te staan. Onder andere ook door ziekte van een medewerker. De cliëntenraad van ouderenzorginstelling De Stelle in Oostburg luidt de noodklok. De raad van bestuur heeft over de hele linie, ouderenzorg en ziekenhuis in Terneuzen, fix bezuinigd. Er was vorig jaar een verlies van 11 miljoen euro. De Stelle is te hard getroffen door de bezuinigingen, zegt de cliëntenraad, terwijl hier de meest kwetsbare cliënten wonen. Die volledig afhankelijk zijn voor hun dagelijks leven, activiteiten, noem maar op, van het personeel. Deze mensen die worden onevenredig zwaar getroffen door de bezuinigingen. Men heeft gewoon eenzijdig besloten om een 10% bezuinigingsronde door te voeren op het personeel. Ongeacht de lokale situatie en de lokale problematiek. Daarbovenop zijn er nu dus in de zomer nog minder mensen aan het werk vanwege de vakanties. Hulde is er overigens ook voor de medewerkers die deze zomer wel werken. Daar hebben we bijzonder veel waardering voor, want we zien hoe ze iedere dag bezig zijn met steeds minder mensen. Zorgzaam zegt in een reactie dat het niet anders kan. De problematiek is er en niet alleen in De Stelle. Veel zorgorganisaties hebben uitdagingen om, zeker in de zomer, de bezetting rond te krijgen. Er is bij De Stelle een noodscenario opgesteld. Incidenteel betekent dat inderdaad bijvoorbeeld minder douchebeurten. De maatregelen zijn nodig om de onmisbare zorg te kunnen blijven bieden. Verder zegt Zorgzaam voorlopig geen nieuwe bewoners aan te nemen bij De Stelle. Juist om de zorg voor de bestaande bewoners zo goed mogelijk te kunnen regelen. Ja, zorgverslaggeefster Marieke Kerklaan is aangeschoven. Ja, een verontrustend bericht uit te stellen, maar dit speelt dus echt breder. Zeker. Eigenlijk alle grote Zeeuwse zorgorganisaties kampen met tekorten in de zomer om het rooster rond te krijgen. Beroep wordt gedaan op mantelzorgers om bij te springen. Douchebeurten worden inderdaad verplaatst naar later op de dag. Er zijn bonussen voor medewerkers die wel komen. Maar nergens bij geen enkele andere zorginstelling trekt de cliëntenraad zo aan de bel als bij Zorgzaam. Hoe gaat het nou verder? Ja, er is inderdaad een bewonerstop. Dat betekent dat er geen nieuwe bewoners worden aangenomen voor De Stelle. Ook om het huidige personeel zeg maar niet verder te belasten. Maar ja, een oplossing is er natuurlijk niet 1, 2, 3. Er wordt volop geworven, maar dat gaat moeizaam. En zoals het al bekend, net als gezegd is, het speelt breder. Ik denk ook gewoon dat we moeten accepteren met z'n allen dat het gewoon allemaal wat minder wordt. Want het personeel neemt alleen maar verder af. De vraag naar zorg neemt alleen maar verder toe. Dus het wordt gewoon allemaal wat minder en ik denk dat we dat moeten accepteren. Marieke Kerklaan, dankjewel. In het dorp Nieuwnamen bij Hulst vallen de duiven bij bosjes uit de lucht. Jagers schieten de vogels neer en daarna vallen ze niet alleen op het land, maar ook in de tuinen van dorpsbewoners. Nou, hier ligt er gewoon eentje. Die is hier neergevallen. Een beetje verder gevlogen en doodgevallen. Deze moeten ze gewoon opruimen. Dat kan toch niet dat je dat laat liggen. Die beesten vliegen door, vallen neer en trek je plan maar mee. Ja, schandalig. Ook op het trainingsveld van de plaatselijke voetbalclub komen de duiven terecht. Onduidelijk is wie de opdracht voor het neerschieten van de vogels heeft gegeven. Maar volgens de gemeente hebben jagers daar op zich geen vergunning voor nodig. De politie is dit weekend wel na meerdere klachten bij de jagers wezen kijken, maar zag geen aanleiding om in te grijpen tot onvrede van de buurt. Maar ik snap niet dat zij dit zo dicht bij de bebouwde kom, bij de huizen mogen doen. Dit kan in mijn ogen kan dit niet. Nee, ik denk dat de politie of dat er toch een duidelijkere afspraak moet gemaakt worden van waar mag het schieten, waar kan het. Zeker niet zo dicht bij de bebouwde kom dat de loodbolletjes rond de oren vliegen, dat kan gewoon niet.
De brandweer heeft gisteren een paard uit een bunker in Biggenkerken moeten bevrijden. Het dier was via een geschutskoepel in de ondergrondse schuilplaats van de bunker aan de Bergweg beland. Een veearts en andere deskundigen hielpen de brandweer van Koudekerke om het dier uit de bunker te takelen. Het paard is er goed uitgekomen, meldt de brandweer op social media. En na 6 weken vakantie is het vandaag weer zover. Het begin van het nieuwe schooljaar in Zuid-Nederland en dus ook in Zeeland. Op tijd opstaan, tas inpakken, boterhammetjes mee, terug in het gareel. Goedemorgen. Maar liefst 29.000 basisschoolleerlingen in onze provincie gaan weer naar school. Zoals de leerlingen van de Stamperius School in Wilhelminadorp. Voor deze school begint het nieuwe jaar extra goed, omdat ze nu meer leerlingen hebben dan vorig jaar en daardoor niet meer met opheffen bedreigd worden. Ja, voor onze school is dat natuurlijk heel mooi. En zeker straks met de plannen om nog extra te gaan bouwen hier op het dorp. Ja, dan is het voor ons alleen maar de kans dat we kunnen groeien. De leerlingen die vandaag beginnen hadden er niet allemaal evenveel zin in. Een beetje. Maar ik heb gewoon geen zin in weer huiswerk en weer vroeg opstaan. Heb jij er zin in? Ja hoor. Omdat dan kan ik mijn vrienden en vriendinnen weer zien. Het team van de Stamperius School heeft er in ieder geval wel weer zin in. Ja, vooral heel veel enthousiasme van mijzelf en ook van ons team om alle kinderen weer te zien. En er weer een fantastisch schooljaar van te gaan maken met z'n allen. Weer naar school betekent ook weer meer vrijheid voor de ouders. Bij sommigen kan de vlag wel uit, na 6 weken schoolvakantie. Zeker. Ik ga zo naar huis. Ik ga de champagne opentrekken. Een mooie zonsopgang, het begin van een zomerse dag. Vooral in Zeeuws-Vlaanderen. Op andere plekken was het soms bewolkt, maar nog steeds lekker warm. En morgen en woensdag kans op een bui, maar donderdag, ja, dan zien we toch weer hogere temperaturen. En daarmee besluiten we deze Zeeland nu, de eerste van deze nieuwe week. Nog een hele fijne avond en tot morgen.